In het Immune Stratify project krijgen wij samples uit de NMCB Biobank. Bij de inclusie in de NMCB Biobank ligt de nadruk op de CCC en ICC-criteria. Vermoeidheid wordt gemeten met specifieke vragenlijsten die de patiënten gaan invullen. Deze vragenlijsten worden geanalyseerd en daar komt een score uit. In ons onderzoek gaan we de laboratoriumuitslagen vergelijken met die vragenlijsten. Of vermoeidheid het belangrijkste kenmerk van de ME is, dat betwijfel ik als ik zo luister naar de patiënten. In ons project gaan we kijken naar immuunhandtekeningen. Het kan zijn dat we een immuunhandtekening vinden die specifiek voorkomt bij patiënten met PEM. Zo kunnen we ook een immuunhandtekening vinden die bijvoorbeeld meer voorkomt bij patiënten die ernstig vermoeid zijn. Interferon is een signaalstof van het immuunsysteem. Interferon wordt gemaakt als je een virusinfectie hebt. De cellen van het immuunsysteem gaan dit interferon vervolgens maken en bijna alle cellen van het immuunsysteem zijn ontvankelijk voor interferon en reageren daarop. Zo gaan bijvoorbeeld B-cellen in het immuunsysteem meer antistoffen maken en antistoffen dragen weer bij tot een ontsteking. Interferon kan bij patiënten als het hoog aanstaat een grieperig gevoel geven. Zo is bekend dat patiënten die hepatitis hebben wel eens behandeld worden met interferon en deze patiënten krijgen dit grieperige gevoel, maar worden bijvoorbeeld ook meer vermoeid. En zodra de behandeling met interferon stopt, gaat dit weer over. Daarom weten wij dat interferon een belangrijke rol kan spelen bij vermoeidheid. Een interleukine of cytokine is een signaalstof van het immuunsysteem. Interleukines zijn de taal van het immuunsysteem. Cellen van het immuunsysteem spreken dus met elkaar door het maken van cytokines. En andere cellen die deze cytokines zien, reageren daarop. In de literatuur zijn een heleboel artikelen die aangeven dat interleukines ontregeld zijn bij ME. Deze artikelen zijn vaak geschreven over een groep vrij kleine patiënten. En deze patiënten zijn geïncludeerd met verschillende criteria. In ons NMCB-consortium hopen we meer inzicht te krijgen in wat interleukines doen bij ME, doordat we een grote groep patiënten gaan includeren en deze allemaal op dezelfde wijze gaan selecteren.